je kijkt naar Boeien. Mijn naam is Paula en deze week ben ik in Wansum. En dan denk je, ja, Boeien, wat is er te doen daar in Wansum? Nou, tegenwoordig niet meer zoveel. Het is een klein dorpje in Noord-Limburg waar nu nog zo'n 2000 mensen wonen. Maar heel vroeger, duizenden jaren geleden, woonden hier dus al mensen. En dat is best wel bijzonder. Dus wat maakt Wansum nu zo'n goede woonplaats? Waarom zijn die mensen eigenlijk weggetrokken uit dat gebied? En wat boeit het eigenlijk dat ze opgravingen aan het doen zijn? Wij gaan zo'n projectgebied van ongeveer 60 vierkante kilometer waar we gaan werken. Ja, want er werd gesproken over een nederzetting uit de ijzertijd. Die hebben we al aangetroffen, inderdaad. Ja. In ieder geval, dit zijn we nu buiten op het graven. Hier vinden we net wel resten uit ijzertijd. Wat we buiten ook kunnen gaan zien is ook resten uit de Romeinse tijd. Kijk, mooi. Dus, ja. Maar ook steentijd. Hier zie je eigenlijk in een laag van ongeveer 50 centimeter eigenlijk alles terug. Ja. Dit is eigenlijk wat wij opgraven op dit moment. En ja, dit is gewoon een tekeningetje van wat hier al aan vooronderzoek is gebeurd. Dus er zijn allemaal sleufjes gegraven van tevoren om te kijken van ja, zit er iets in de grond of heeft het zin om nog verder te graven? Nou, dat had het. Dus daarom zijn wij gekomen. Hier staan wij nu. En hier zijn dus al die sleuven. Hier ligt mooi Maas aan de oostzijde. Ja. En ja, dit hebben we op dit moment al klaar. Ja, dat is het gebied nu. En wat is dit dan? Is er ook, ja, dat is die verkleuring. Dat is nog geheim. Maar je hebt een beetje de primeur. Dat is een oude oven geweest. Dit is een stuk vuursteen. Maar niet zomaar een stuk vuursteen. Dit is eigenlijk de eerste multitool die ooit gemaakt is. Dit is een stuk vuursteen, die is helemaal bekapt. Je ziet hem hier, allemaal kapstukjes hebben ze hier gemaakt. En ja, dit komt uit het Neolithicum, dus een nieuwe steentijd. Voor die tijd maakten ze dus voor elke werkzaamheden maakten ze een apart stukje vuursteen. Dus, dan maakten ze een schrabbertje of een priempje of een mes of wat dan ook. Dit is alles in één. Hier zitten we net in de eerste honderden jaren na Christus, de Romeinse tijd. Daar hebben we dus een aantal muntjes van gevonden. Ja, je ziet ze niet zo heel goed. Nou, maar je ziet wel, ja. Kopje erop. Ja. Ik weet nog niet wie het is. Man met baard. Vaak is dat keizer Hadrianus, maar durf ik hier nog niet te zeggen. Hij is nog niet genoeg schoon. Ja, dus waarschijnlijk een muntje. Nou, daar gaan we. Want heb je een verklaring waarom dit gebied nou zo populair is? Want er is echt, ja, uit duizenden jaren hebben ze hier gewoon gezeten. Ja, klopt. Nou, daar heb ik wel een verklaring voor, ja. En de verklaring is eigenlijk hoog en droog. Dat is eigenlijk het makkelijkste om zo te onthouden in de archeologie. Waar het hoog en droog is, daar heb je altijd wel menselijke bewoning. Het is ook gewoon een trappetje. Goed. Ja, dat is een trapleuning. Nee, maar dit is al heel wat. Tadam! De onthulling. Ja, een oventje. Ja, hoe oud die is durf ik nog niet te zeggen. Het zou Romeins kunnen zijn, het zou ook ouder kunnen zijn. Mooi is wel om te zien, dit is een vrij klassieke vorm. Dit is dan het gedeelte waar het gebakken werd. Hier is gestoken, er waren een lukje daarheen. En hier werden de dingen dus gebakken en gemaakt. Ja, ja. Dus wij gaan het ding helemaal uitpluizen. Om te kijken wat hier nou precies mee gebeurt. Ja, heel gaaf. Ja. Nou ja, het mooie van deze plek is ook gewoon, wij staan hier nu, hè, gewoon waar jij nou staat, waar jij nou allemaal staat. Dit is gewoon grond die hier 12.000 jaar geleden gewoon terecht is gekomen. En daar is uiteindelijk, want toen liepen hier allerlei kleine riviertjes en die vlochten zich hier door het hele landschap. Uiteindelijk is het een beetje tot stilstand gekomen, is er een klein laagje met begroeiing overheen gekomen. En vervolgens zijn ze hierop gaan wonen en ze zijn ook niet meer weggegaan. Alleen ja, we hebben hier dus die oven. Maar ja, die oven die staat natuurlijk niet op zichzelf. Hè? Je gaat hier niet ergens in een weilandje een oven neerzetten. Alleen een oven neerzetten. Hier moet wel zeker ja, hier moet gewoon een bewoning bij geweest zijn. Dus ik denk dat hier wel een boerderij heeft gestaan. Heel mooi, op zoek naar de verhalen. Ja. En ook lekker geëmancipeerd, dat de mannen lekker het werk doen. Nou, ik ben vooral bang dat ik iets stuk maak, dus ik blijf op gepaste afstand. Het mooie aan archeologie is, archeologen die zijn de ultieme stukmakers. Dan zou ik de perfecte archeoloog zijn eigenlijk. Vroeger wilde iedereen hier dus wonen. En nu is er een beetje niemand meer. Dus ja, nou niet meer. Het is allemaal terugkomen, het is hier hartstikke leuk. Nou jongens, mijn
veiligheidskleding is weer uit. Fijn helmhaar. Dus dat is altijd leuk. Ik ben weer thuis vanuit Wansum en ik vergeet bijna om de vlog af te sluiten. Met de nadruk op bijna. Nou, die opgravingen, waarom zijn die nu eigenlijk zo boeiend? We kunnen dus zien in de grond waar dus mensen gewoond hebben, hoe lang dat mensen daar gewoond hebben en ook wanneer die bewoning stopt. Dus waarom mensen zijn weggegaan en wanneer mensen zijn weggegaan. En dat stukje waarom is wel heel belangrijk. Want waarom wonen daar nu geen mensen? Omdat die Maas dus nog steeds onrustig is. En dat was vroeger eigenlijk ook al zo. Dus nu werken ze in Ooijen-Wansum eraan om de Maas onder controle te krijgen, zodat het gebied weer beter bewoond kan worden. Ik hoop dat jullie weer een leuke video vonden. Doe een duimpje omhoog als je dit leuk vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En wat vind jij er nou eigenlijk boeiend aan, al die opgravingen? Laat het me weten hieronder in de comments. En dan zie ik jullie volgende week heel graag weer terug bij je nieuwe boeien. Doei!